with your heart. Got us in the game. Oh, baby, hoops, you think I'm in love. Consent from above. I'm not dead innocent. Soul at the Park brengt op zondag 30 juni live muziek ten gehore. Onder het genot van een hapje en drankje van tof kan iedereen luisteren naar de studenten van Soul, regionaal zangtalent wat verrassende genres met zich meebrengt. Onder begeleiding van pianiste Maartje Smets en een aantal gastmuzikanten zal deze middag zeker een succes gaan worden. Muziekvereniging Onze Lieve Vrouwen Gilde Holthee Smakt organiseert op zondag 23 juni een Amerikaans zomerconcert. De muziekvereniging onder leiding van dirigent Bart Klerken gaat u met medewerking van de Oevertse countrygroep We Make You Happy meenemen op een muzikale reis door Amerika. De muziek is gevarieerd van Wild West tot jungle en van blues tot pop. Op zaterdag 29 juni zal voor de 10e keer de jaarlijkse Merseloop gehouden worden in het centrum van Merselo. Pela Maas TV zal haar naam verbinden aan de jeugdlopen, zoals zij reeds deed bij de jaarlijkse scholierenlopen Vlakwatercross. Jera On Air is het grootste festival voor de punk, hardcore en metalcore liefhebbers in Nederland en biedt een vol weekend met de beste bands uit de scene. Dit jaar is het alweer de 27e editie met 3 live muziekpodia, de befaamde punkrockbar, food, drinks, een camping en nog veel meer. Jera On Air biedt de liefhebber een top festivalbeleving. MMSK Sint-Petersbande bestaat 60 jaar en dat willen ze graag met iedereen vieren. Op zondag 23 juni wordt teruggeblikt op deze 60 jaren met onder andere diverse verzoeknummers van jubilarissen en leden uit 60 jaar MMSK Sint-Petersbande. Een veelzijdig concert voor jong en oud. Reis mee naar Fantasy. Danshuis Venray presenteert Ticket to Fantasy. De prijswinnaars van een spannende tekenwedstrijd winnen het gouden ticket en gaan op reis, waar je alles deelt en waar fantasie werkelijkheid wordt. Ticket to Fantasy wordt gedanst door dansers van Danshuis Venray. Een komisch sprookje vol humor en totaal anders. Dit omdat we een Sneeuwwitje hebben met een lage eigendunk, 7 ergen die verdacht veel op dwergen lijken, een pratend paard wat op Mr. Ed lijkt en prins Klapzoen die gek is op een zwemvlies. Daarnaast een fakes van een stiefmoeder met iets te veel eigendunk en een echtgenoot die wat zullig te werk gaat. Het wordt lachen met deze super vrolijke musical. Op vrijdagavond 28 juni, voor de opening van de kermis, verzorgen het jeugdorkest, de jeugddrumband en de leerlingen van basisschool De Lier een spetterend concert in de feesttent bij Den Thomas. Ook dit jaar wordt er achter de schermen al hard gewerkt om een mooi concert neer te zetten met als thema We Will Rock You.